Excelsior 31 TV wordt mede mogelijk gemaakt door KPN, Shubireisen en Kapsalon De Look. Ja, na de wedstrijd sta ik bij Peter Wesselink. Peter, 1-2 verloren van ACV. Rot gevoel? Ja, nou, ik denk net als iedereen die Excelsior warm hart toedraagt. Rot gevoel. Ja, voor het ook terecht. Ja, terecht of niet terecht. Ik bedoel, je hebt 2-1 verloren, dus je moet gewoon je mond houden. Ik vind dat we de kans hebben gehad om op voorsprong te komen. De 1-0 van hun was natuurlijk al, kwam eigenlijk een beetje uit niets vallen. Ja, we hebben eigenlijk de hele eerste helft wel gedicteerd op de, misschien de eerste 6, 7 minuten na. Maak ook terecht 1-1, denk ik. En nou, ook in die fase hadden we al meer goals kunnen maken de eerste helft. Ja, in de tweede helft eigenlijk hetzelfde, zij terug. Wij veel aan de bal. Ik moet zeggen, het beste bij ons was het er wel af. Na een minuut of 10, 15 in de tweede helft. Dus niet echt heel sprankelend. Minder druk zetten, minder energie. Maar toch hebben we de tweede helft 2-3 momenten gehad waarin we de wedstrijd kunnen beslissen. Dat gebeurt niet. Ik vond eigenlijk de 1-0 was volgens mij een overtreding. Ging eraf vooraf aan Boy Bouledidi, laat hij lopen. En de 2-1 was geen corner. Dat zul je op de beelden zien. Ik zeg niet dat het arbitrale Tilo het heel slecht heeft gedaan. Want ik vond ze een prima wedstrijd fluiten. Maar je wordt wel op details wat je nu kost je 3 punten. Ja, eerste helft ook goed gevoetbald. Toch ook de bovenliggende partij. Nou, en verdedigend stond het ook als een huis. Ja, ik denk dat je nagenoeg geen kans hebt gezien voor ACV. Dus dat heeft ook alles met hun speelwijze te maken. Zak in, maken het klein. Dus we proberen er snel uit te komen. Nou, dat hadden we aardig onder controle. Dus, ja, ik had genoteerd van je speelt tegen een volwassen ploeg. Die loert op de fouten van Excelsior en op de counters. Ja, nou klopt. Zeker de eerste helft. Tweede helft zetten ze iets hoger druk op ons centrum. Dus, maar ja... Uiteindelijk zijn ze alleen maar gevaarlijk, als ze al gevaarlijk waren, vanuit de omschakeling. Ja. Ben je tevreden over het spel van Excelsior? Nou, de eerste helft wel, denk ik. Tweede helft zie je dat. Kijk, we hebben 5 weken voorbereiding gehad. Dat zag je bij ACV ook. Het beste was eraf. Groot gedeelte van de tweede helft. Alle jongens zaten er doorheen. En ja, dat heb je toch nodig om echt door te kunnen drukken, zeg maar. Ben je gewoon fris en heb je gewoon frisheid nodig, zeg maar. En ook kracht nodig. En dat vloeide eigenlijk bij alle spelers zo'n beetje wel weg. Misschien ook een belangrijke vraag. Je wisselde op een gegeven moment, kwam Hielke Penteman erin voor Stefan Maat. Ja, het publiek was het daar niet mee eens. Dus ik dacht, ik ga toch even vragen waarom je dat gedaan hebt. Dan kun je misschien uitleg geven. Terecht, hè. Stefan, prima aan de bal. Maar geeft aan dat hij er helemaal doorheen zit. Dan kan iedereen roepen die geen verantwoordelijkheid heeft. Maar wij hebben verantwoordelijkheid. Dus, Dan moeten ze ook maar naar Excelsior televisie kijken. En hebben ze je antwoord gekregen? Ja, nee, duidelijk. Ja, er waren er meer hoor. Ik bedoel, hoe dan went verkeerd in de voorbereiding. We hebben natuurlijk wel een aantal wedstrijden gespeeld. Maar zijn er nog maar weinig die echt al 90 minuten in de benen hebben. Of meerdere wedstrijden 90 minuten. Stefan ook niet. Die zat er helemaal doorheen. En dat geeft hij aan. Dus we moesten handelen. Onze linksback deed ook goed vandaag, of niet? Ja, Tommy die heeft het goed gedaan. Dus brengt wat extra's aanvallend. Ook de tweede helft niet meer. Hè. Ook daar was het de kracht wel uit. Hè. Maar scoort. Hè. Kan het opbrengen om, als we doorkomen, moest van heel ver komen. Is er toch bij. Is een aanvaller, wil naar voren. En schiet mooi de 1-1 binnen. Ja, en dan staat er 1-1, 90ste minuut. En dan denk je van, ja weet je, we houden die 1-1 vast. Of ga je toch nog voor de winst? Nee, we zeiden wel tegen elkaar, er komt één momentje en die hebben we ook volgens mij gehad met Boy, 1-1 met de keeper. Ja, en dan moet je misschien wel tevreden zijn met 1-1. Ik vond ons toen wat gehaast. Met een aantal ballen die we te snel diep speelden, dat deden we eigenlijk een minuut of 20 voor het einde al, dat we heel veel ballen diep gingen spelen. En dat heeft alles te maken dat we gewoon geen controle meer hadden aan de bal, zeg maar. Echt fris waren om dat kapot te spelen. Feit is dan wel dat je heel veel schakelmomenten hebt. Je hebt de bal en je hebt de bal weer niet. En dat kost enorm veel kracht. En Isa eraf, had het ook met conditie te maken of niet? Ja, hetzelfde verhaal. Ja, was niet de bedoeling. We wouden een andere wissel doen. Maar ik zit echt helemaal doorheen. Ja, en dan staat het 1-1 en dan denk je van, gaan we het vasthouden. En dan, het spel golft toch wel heen en weer, vond ik, op laatst. En dan krijgen ze een onterechte hoekschop. En Joost Krijn zei net tegen mij van, ja, of nou terecht of onterecht is, maar wij moeten daar wel staan met een hoekschop. Ja, nou ja, we stonden er ook wel.
Maar niet goed blijkbaar. Nee, en zij kopt hem in. We werken nog één keer weg en komt weer terug. En ja, hij valt binnen. Dus ja. Ja, heel zuur, maar toch positieve dingen hou je uit deze wedstrijd voor volgende week? Nou, nu nog niet. Maar dat snap ik. Als we mogen de beelden terugkijken dan, en maandag met de jongens weer gaan zitten, dan ja, moet verder. Hè. En het is niet zo dat we niks gecreëerd hebben, want we hebben het gewoon in de hand gehad om die wedstrijd over de streep te trekken. En redelijk controle over de wedstrijd, kansen gecreëerd in de fase dat we de wedstrijd naar ons toe moeten trekken. Ja, dat lukt dan niet. Eerste helft goed voetbal, maar genoeg dingen gezien. Dankjewel voor het interview en succes naar volgende week toe. Dankjewel man. Excelsior 31 TV wordt mede mogelijk gemaakt door KPN, Shubi Reisen en Kapsalon De Look.